Fjotbalskwon die het krekte liet worden binnen, krijgen een twaddelibben in de Wijouwkast bij VV Boetenpost. De vereniging wil op deze wijze een twaddelibben aan ons kwon die het nog lang net al binnen. Het is echt voor voetbalskwon en dan echt wel gericht op de band. Omdat band natuurlijk, die zitten heel snel in de groei. Hè? Dus als voorbeeld, doe best in maart, april touw op in je voetbalskwon. Het voetbalseizoen, dat wordt het nog even. Dan gaat er nog wel een simmeroe heen. En band, in de leeftijd 8 jaar zie je, die groeien heel snel. Dan kan het maar zo zijn dat in augustus, als het nieuwe seizoen weer begint, die voetbalskwon alweer iets binnen. Terwijl ze nog helemaal nieuw binnen. Dus het is wel echt gericht op kinderen. Nou, hier een prachtige, mooie Lietse maat. Zelfs had Hielke ek meerdere band en dus ek ondervinding mijn oerbleuners kwon. Daar is eigenlijk het idee wel ontstaan. Want ik wie een keer het hak opbroemen en toen stond er eigenlijk nog vrijwel gloednieuwe voetbalskwon op de plank. En toen wie eigenlijk het idee ontstaan van die kunnen we best wel een tweede leven aan. Die moeten we eigenlijk ergens kwijt. Maar waar? Dat kun je natuurlijk naar de kringloop brengen of oren plakken. Maar een vereniging, zoals VV Boetenpost, had ik heel veel leden. Richting de 400. En ik heel veel band. En die willen we eigenlijk al je wel de boogje aan om te sporten op goede skwon. Kist het misschien wat minder goed betalen om steeds weer in de groei naar je skwon te keepje. Dan is dit een hele mooie mogelijkheid. De fjotbal de jeugd bij VV Boetenpost is ek wie is mij de kost. Handig als kinderen geen voetbalschoenen hebben, maar dat willen ze wel. Maar dat mag niet van hun ouders of zo, dan kunnen ze het hier wel halen. Wel gewoon goed dat ze het kunnen halen als ze het niet kunnen betalen misschien. Maar wel zielig dat het zo moet. Eigenlijk zou iedereen gewoon voetbalschoenen moeten kunnen kopen. Had ze zelf ook al eens skwon Indiën? Ja, maar die waren niet van mij. Die waren van een vriend van mij. Ik had wel oude schoenen, maar die waren echt helemaal kapot. Dus ja, eigenlijk kon ik ze ook niet meer inleveren. Al met al slaagt het idee on. Ik ga net echt zicht op van hoeveel er uithellen worden. Maar we zien wel dat er doorloop in zit. Dus dat gebeurt wel. En meestal zitten er skwon in die ze weg van ze zeiden van die kunnen we weer een nieuw leven aan.